De politie is nog altijd op zoek naar 3 overvallers in Den Bosch. Voor zeggen en schrijven €25 aan postzegels overvielen ze een mevrouw van 74. Zetten alle sporen op een rij. Terug naar de nacht van zondag 10 op maandag 11 december. In de wijk Kruiskamp in Den Bosch ligt aan de Van Wel Groeneveldlaan een weduwe van 74 te slapen. Rond 4:30 die nacht lopen 3 mannen naar de achterkant van haar huis. Echt stil opereren doen ze niet. Door een enorme klap en glasgerinkel schrikt de vrouw wakker. En ze stuit als ze heel dapper gaat kijken wat er aan de hand is op de 3 mannen. Ze wordt door 1 hardhandig op een stoel gedrukt en vastgeklemd. De mannen lijken ervan overtuigd dat er wat bij haar te halen is. 1 commandeert, de andere 2 zoeken. En zoeken. En zoeken. Tot ze een doosje postzegels vinden. Een 30 minuten lang hebben ze een vrouw van 74... die hun moeder of oma had kunnen zijn, in doodsangst laten zitten. Ja, mevrouw Van Dijk, die mannen zijn 30 minuten binnen geweest. Die leken ervan overtuigd dat er een grote slag te slaan was daar. Ja, ze wilde blijkbaar koste wat het kost naar binnen bij deze mevrouw. Nou, ze heeft inbraakwerend glas en ze hebben dus ook behoorlijk wat moeite moeten doen om een ruit in te slaan. Maar er was echt werkelijk helemaal niets van waarde te vinden in de woning. Wat heeft mevrouw van de daders kunnen zien? Nou, de mannen leken haar geen tieners, eerder eind-twintigers. En ze waren zo'n 1,80 meter lang. Ze droegen mogelijk leren jasjes en handschoenen en gebreide mutsen. Nou, uiteraard hopen we dat mensen een idee hebben wie dit kunnen zijn geweest. En we hebben eerder regionaal ook al aandacht aan deze zaak besteed. Maar misschien zijn er mensen die in Den Bosch, die maandagochtend 11 december... iets verdachts hebben gezien in de omgeving van de woning van deze mevrouw. Nou, dat horen wij dan natuurlijk heel erg graag. En er is dus veel ellende veroorzaakt voor echt een minimale buit. Ja, de mannen hebben uiteindelijk alleen een doosje met postzegels meegenomen. Er zijn natuurlijk postzegelverzamelingen ooit van onschatbare waarde. En misschien hebben ze ook hier gedacht dat ze de hoofdprijs hadden gewonnen. Maar deze mevrouw deed dat puur voor haar lol. En ze was daar ooit mee begonnen samen met haar man. En ze deed dat nu voornamelijk voor de leuke contacten met andere mensen. Nou, de postzegels, de gestempelde postzegels, zagen er heel netjes en mooi uit. Maar de handelswaarde is slechts €25. Misschien hebben de daders er wel over gepraat. En ze heeft de postzegel inmiddels weer terug. Ja, dat is een voordeel van het feit dat de postzegelwereld niet zo groot is. Want op 4 januari, een maand na de overval, heeft een donkergetinte man de postzegels aangeboden bij een winkel in Den Bosch, aan de Nieuwstraat. En de eigenaar van die winkel die kende deze vrouw en realiseerde zich later dat het haar postzegels waren. Nou, die postzegels zijn dus gelukkig ook weer terug bij deze mevrouw. En we hopen dat er mensen zijn die een link kunnen leggen tussen de donkergetinte man, de overval en de 3 daders. We rekenen weer op u. We hopen van u te horen. De opsporingstiplijn van de politie. 24 uur per dag, gratis bereikbaar op 0800 60 70.